Het is een drokte van belang op de vleerbasis. Ze maakt je hard klaar voor de echte drokte oer 2 dagen. We hebben dit jaar een uniek evenement, dat is namelijk de introductie van de F-35. Wat denk ik voor het Nederlandse publiek ontzettend leuk is om te zien. Maar naast de F-35 is nog volle meer te zien. We hebben de beste demoteams van Europa. De Red Arrows, Patrouille de France, Patrouille Suisse, de Turkish Stars en Freddy Tricolori. Dat zijn echt dat is de top van de demoteams. Iedere show zie je wel iets, maar hier zie je ze dus allemaal bij elkaar. En aangaand op jerdere dagen komen er een paar 100.000 bezoekers op aan. De vleerbasis had verscheidene parkeerterreinen regelen. We kunnen heel veel auto's kwijt. Heel veel is hoeveel? Een aantal tienduizenden. Zo binnen er grote parkeerplakken op de A31 tussen Marsum en Dronriep, bij het WTC Expo en de Lietse Wielen, bij Stiens en op Sneunik bij NHL Stenden. De parkeerterreinen liggen net heel dichtbij de vleerbasis, maar het idee is dat je de resterende route met hier vervier al is. Er rijden extra treinen richting Leeuwarden. Vanaf het NS-station worden extra buspendels worden ingezet richting de vliegbasis. Waarbij men dicht bij het vliegbasisterrein kan komen. Dus ook heel dicht bij het evenemententerrein en maar een klein stukje nog hoeft te lopen. En deze buspendel vanaf het NS-station is gratis. Er kon de vaardigheid weer tocht. Met name in deze tijd waarin we nu leven is veiligheid een hot issue. Dus voordat mensen de bus instappen worden de mensen gecontroleerd. De tassen worden gecontroleerd en indien noodzakelijk kunnen mensen ook eventueel gefouilleerd worden. Want de Lofmachtdagen vreed beginnen, werkjes op de vleerbasis nog even terug. We liggen goed op schema. Iedereen werkt eigenlijk snoeihard om het allemaal voor elkaar te boksen. Dan weet je ook weer waarom je elkaar keihard nodig hebt. Op dagen zoals deze of op uitzending. Het maakt eigenlijk niet zo gek veel uit. Dan valt alles mooi op zijn plek.